eerst wachten op een beetje gunstiger moment. Ja, het moet allemaal wel bezield wezen, er moet wel wat beweging in komen kennen. Dat kind op dit stuit net was joch ik een hele riege mensen waar het tuig alle keer gewoon naar beneden hingend. Maar horen we maar Jo, zullen we voorlopig even geduld oefenen matten. Wij wachten op de verhoring hier in Eerlehuizen. En zodra het weer losgaan, dan jij jou uiteraard weer meer van ons. Is dat even? Nou, we praten. Staan we dicht? Sorry, eerst even. Bel je vaak met Jeroen? Jij belt hem? Ja. Om complimentjes te vissen? Nee, niet. Dat doet ze niet. Nee, dat is wel even met alles moet komen uit. Dat is wel jammer van het bij. Ja, dat ook weer met hem mee. Hij vindt het vooral jammer dat hij leek het nu zoveel moeilijke omstandigheden. Nou, misschien bedoelt hij het geheel. Hè? Zoals ik nou met de live doe, heel veel dingen makkelijk kan worden. Kan ik gewoon op zitten. Ja, nu lijkt het hier heel rustig en zo staat het hier ook wel. Maar ik heb gisteren wel gezien dat ja, je kunt er maar op. Normaal doe je commentaar met stream met. Nee, ja, je moet wel ja, je krijgt natuurlijk wel informatie door die Erik en Elke. Nee, die zijn wel eens.
video. Niet leuk te staan.
Jan die heeft direct bellen aan mijn heiden en die kunnen een keer als ze nog ergens de stijl van de server houden kennen. Oké.
ik in het filter is. Nee, denk wel maar dit. Is het zo lang? Misschien vertreed ik een heel te leuk, ze beginnen aan ton te slepen. Ja, we zijn mayo in afwachting over de ontwikkelingen hier op Elahuizen. De wedstrijd die dus voor eerst uitgesteld is vanwege te min wien. En de wien die er is, die tegen een beetje meer wordt op dit stuit, is een stuk westelijker waan als dat er eerst weer. Dus de commissie had besloten om de wedstrijdbaan, het Zandglas, om te passen. De ton worden versleept. En dan krijgen we aanst een nieuwe startprocedure. Ja, hoe werkt dat dan precies, Sandij? Wat mij de commissie doen? Nou, in de reglementen staat dat ze de wedstrijd uiterlijk tot 5 minuten voor 4 uitstellen moeten. Dan moet de startprocedure ingang gezet wordt. Slag het dat net, dan wordt de wedstrijd scrost en moet die dus letter inhellen worden. Nou, Savier ben we nog lang net. Het is wel duidelijk dat het even dreig is voor de commissie hier op Elahuizen hoe het nou alle keer verder moet. Ze wachten voor eerst even op tekenen van meer wien. De baan wordt opnieuw uitlijn. En mayo wachten wij op de handelingen aan boord van de startkotter. Zodra die uitstelvlaggen eruit gaat, zal deze man zijn tukje afbreken moeten. Maar de tuigen weer bij. En hopelijk kunnen we van die dan toch nog zielen. Ja, Elke, wat zijn eigenlijk de verwachtingen van de Wien-Joert? Kunnen we nog een wedstrijd verwachten? Nou, er is nou al, in elk geval is hij de hoeken indraaid waar die naar de verwachting tijd uitmaat. En dat is een goed teken, want daar zou wat meer wien uitkomen. Het had net oer, het zal nooit boven de 3 uitkomen, maar gaande de wedstrijd zal die dus, nou, als we nou een krachtje 2 hebben,
oergaan naar een krachtje treien. En dan zul je redelijk stabiel wezen. Dus dan hopen we dat er een eerlijke mooie wedstrijd uitkomt. En we zorgen dat de scootjes die ze krijgt voor deelleiden nou toch al de fok vol hebben. Dat betekent, er is wat wien kwam. En commissie Eerlehuizen met de nieuwe wedstrijdleider Wiebe Heitema is druk bezig om de baan erin te lezen. Ja, de koprenner van het klassement ontnota. Zij toch het poelbest. 3,8 punten. Dat is 2 keer winst, 1 keer een tweede plak. En hun meeste wedstrijd met ze aanloeken, dat is een 10. Is die het aardig strak? Dat wekt de suggestie dat er nou toch wat wien aankomt. En hoeveel tijd had de commissie dan nodig om die startprocedure weer in werking te stellen? De wimpel op de kotter, de rotterstut zoals het heet. Het is hier geen rotterstut. Net als mij hebben ze hier een witte vlagen. Dat is, krijg we wat hoors met de witte vlagen, de uitstelvlagen. Die wordt straks, als de commissie de verkeer voor is, mooi een schot naar beneden hellen. Dan is het weer 1 minuut voor het 10 minuten schot. Maar uiteindelijk moet er voor 4 uur starten wezen. Wil het een gildige wedstrijd wezen. Daarna mocht de wien net constant genoeg wezen of te min. Dan wordt het inhaling. Ja, en de inhaaldatum staat vast. Dat zou dan worden met die is die 15 augustus. Safir is het natuurlijk nog net. Maar dat is de optie die de SKS had om in te halen. Oerlis in de commissie. Het eigen wetter. Hoe vier is het met de versleperij van de tonnen? Het zal een songlas blijven. Alleen de ton worden een licht beetje versleept. Om toch mooie kruisrakken erin te krijgen. Dwars oer de vluizen wordt er zield vanuit hele huizen wij rekenen op naar de Orenwal, naar het Heidenskip. Je wordt ook nog drok sleept met de ton. Bij die bopperste tonnen gaat de hele vloot dan weer naar onder naar Eerlehuizen. Dan weer op naar de wal van het Heidenskip. En dan hebben we 1 volle route gaan. Ja, in een hele route hebben we nodig om een wedstrijd gildig te krijgen. En bopperdot moet daar dan ik op zijn minst een oer zield wezen. Is het minder, is echt die wedstrijd net gildig. Willen we nou constateren dat het startskip de Zevenwolden zelf ook aan het verplaatsen is. Dat wil waarschijnlijk zeggen dat ze een mooi plekje ziekje voor de nieuwe startlijn die er aankomt. Er wordt een hele nieuwe route uitzet. Een nieuwe startlijn wordt erin geleid. En dus meidje we eens op straks toch voor de wedstrijd hier op Eerlehuizen. Ja, Eerlehuizen neemt toch altijd wat een bijzonder plak in de SKS-reeks. Liedsdwarpke. Komt net echt een scootje zelfswaai. Ze hebben het ook altijd dreig met de organisatie en de financiën rond te krijgen. Want ja, de vloot loopt ik gauw altijd weer verder. Maar dat neemt het enthousiasme bij de commissie net voort. Want ik dit hier had er weer van alles aan dienen om een leuk feest, goed palaver, tent op de kant, feestje, de vregen dat joen de prijswinnende scootjes op speciale ponton
voor de kant lezen. En worden de skippers onder hopen ze grote publieke belangstelling huldigt gelijk bij de mar. En wil je daar nog even heen, dan moet je daar om 6 uur wezen, want dan worden de dagwinners van Joert huldigen in de tent daar. De 7 wolden lijkt het zijn plakje uitkeersen te hebben. En dus kan er nou uiteindelijk worden met de startlijnen. Die 2 reed-oranje ballen tonsjes. Ja, ballen. Dat vormt de denkbeeldige startlijnen. Werd alle scootjes straks achter wij starten matten. Ja, het is nog wel duidelijk dat er echt wel wat meer wien als dit. Akram die kan je er al mooi omheen zielen. En wat stiert hem te wachten, Joert? Een goede eerste week zielen, dat nog eens wel eens vaker. Maar komt hier de kentering in dat klassement of net? Er wordt de hele week al op praat. Ze hammer in de kop van het mat dit hier oors. En dat zou dan beginnen met hier op Elehuizen. Hier hebben we de wedstrijdleider wie we heiten in beeld. In Oerlis. Mooi. De deskundigen. Ja, en hoe komt het in het klassement naar de wedstrijd in Elehuizen? Als we dat er eens even bij pakken, dan constateren we dat Akram voor eerst op het eerste plak staat, 3,8 punten. Daarachter Grauw, 6,9. De Lemmer, 9 punten. De rest van het scootje zit al in het dubbele cijfers. Te beginnen op nummer 4, de Zuidwesthoeken, Tolve, Jereveen, Tretjen, 6 Snits met 15,9. Zoon, Jennewoud, Santje, Huizum, 18. 9, de hele mannen, 9. Ja, die groep van 4 tot en met 9, die hele middenmoordgroep, die kan in één wedstrijd die positie echt helemaal verhoren. En dan valt het toch wel een lietsgatje, want op 10 staat wat zijn, die had al zo'n 20 punten in de knip. Drachten en Ljouwert, allebei de 29. En Langwaar sluit de Riege met 36 punten. Wat er wel nieuwsgierig is om te vermelden. Want het is er nog net helemaal op de oren, maar de nummers 5 en 4 die hadden nog maar 6 zo'n aantrekpunten. En als je dan wat omheen gaat in het klassement, als Grauw en Akram, die hebben al Alve en Tien er staan. Dan sta je wel voor in het klassement, maar iedere middendag zal er voor deze 2 skippers volle erin klappen dan de nummers 4 en 5. Dat maakt het al een keer nieuwsgierig hier, die wedstrijd op Elehuizen. Maar ja, voorlopig hebben we nog geen startprocedure zien. En laten we eerst maar hopen dat die wedstrijd uiteindelijk zet. De Grauwsters. Tweede plak in het klassement. En al een aantal keer deze week bewezen dat ik bij een mindere start zij de macht ha om naar voren te zielen. Baan B op het startskip. En daar ben we even benijd van hoe die precies is. Het is Wallet Songlass, maar waarschijnlijk Met een orenwinrichting. orenwinrichting. Ja, de skippers die zien al een keer vlak om de startkort erheen. Rob is even, Freeg is even. Hoe lang moeten we nog wachten? Sjen had er al wat verhoord. Onder vlaggen. Ja, en tot die tijd is het even warming up zielen. En stand bij blijven voor het echte werk.
mappen komen er al bij. Ja, de Akkermans kiezen er voor eerst voor om het tuig nog even naar beneden te houden. Ze zullen even rustig op de baan, op het vakje. Wacht je de ontwikkelingen aan en maakt je haar nog net druk. Even zien wat de collega's zal ik het doen. Want Pieter Meter had het voorlopig nog wel even ontied. Ja, en wij krijgen zo nou en dan ook wat informatie uit onverwachte hoek. In dit geval van uw cameraman René. Die hing het altijd op het schip van Sieseling. Onder de kraan in een bak. Boppen het wetter bij de heeste tonnen. En die weet u te melden dat bij hem in elk geval de wind uit alle kanten bij komt. En dat zou misschien ook een verklaring wijzen kennen. Waarom de commissie even wacht maar het uitzenden van die baan. Want ja, een wind die zo bot hen wegvliegt, daar kan het een baan op uitlezen. Hè? Nee, vooral in de startprocedure is het ook heel belangrijk dat de windrichting en windkracht, of vooral de windrichting, redelijk stabiel is. En we zien hier nou de commissie, maaiddelingen Jan onder scootjes in je vriendenbedel. En dan ben wij benijd wat er de maaideling van is. Zei jou even een brief en dan krijg ik op het moment dat je de briefje voor die safari zijn, voor de ja, dat is klaar op zijn. Dat is precies zoals kijk, dit is wat
Ja, geduld is een schone zaak in dit verhaal. Mensen die net vaak op het wetter binnen of nooit zielen, die zullen misschien denken van, hoe kan dat nou? De wind die komt toch altijd in een richting waaien. En als die uit het oosten komt, dan is het toch een oostelijke wind. Maar ja, zo eenvoudig werkt het net, op het wetter. Nou ja, je zit hier, nou komt de wind toevallig net uit die hoek wel, want je ziet hier op de achtergrond de bosken van Gaasterlaan. En als daar die wind een beetje meer waar komt, die hoeken draait er nou toch wat om. Ja, dan skift hij enorm. En skiftende wind op zich is het probleem nog net, want dat zijn de omstandigheden van bjem en huizen en borkerijen. En die zijn voor Els niet een gelijk in een wedstrijd. Maar als de wind nog draait van richting, echt, dan is het even wachten dat er even stabiel is. In elk geval in de startprocedure. Ja, de hele vloot waait nou ook uit hoe de hele vluurzen wereld zijn nog uit, maar net eens in de buurt van die startlijn. Dus wij zullen voor eerst nog even wachten moeten op een eventueel besluit van de commissie van Elahuizen. Nou, net eens van een monsje elke, dan welke kant is de wind dan uitdraait? Hij is wat krompen, zei het hiet. En het spreekwoord luidt uitgaan, dat is wel wat anders, maar draaiende of krimpende winden en uitgaande vrouwen zijn niet te vertrouwen. Dus dat houdt in dat er heel wisselvallig wezen kan. En hij draait wat, hij krimpt wat. Wie er van de morgen nog noord eerst. En dan zie ik het er nou de westelijke hoek vanuit Starem op. Het is voor de organisatie te hopen dat er dadelijk ook een besluit naam worden kennen, want intussen rent het klokje al naar een kwartier vertraaien. En de tijd begint toch wat te dringen. Een wedstrijd is dus net jeder gildig als er minimaal een uren zield is en ook minimaal een hele route zield is. Het laatste tijdstip dat er nog uiteindelijk worden kan is toch 5 minuten voor 4. Daar hebben we nog wel wat ruimte. Maar ja, er zit net volle mensen op te wachten. Men wil graag los. Maar ja, ik kan wel wollen. We zien het nou toch wel dat de boot mooi de startboei positie ziet het. Dat zo betekent dat er toch haast starten wordt. Maar er is nog een soort oorlis aan boord. De witte vlaggen hangen nog altijd in het wand. Startkatter.
persboord op achtergrond. Ja, elke een is natuurlijk benijd. Gaan we los en hoe laat gaan we dan los? En wat docht dit met een skipper en zijn bemanning? Dit henwesiel, dit wachtje. Had dat invloed op de start bij Gelix? Nou, op zich goed dat net. Alleen het is altijd heel vervelend. Ik bedoel, de grootste zenuwen zitten altijd voor de start. En in de startprocedure. En als dat Scott Marienke west is, dan valt er een heel soort van, ja, wat voor plakje dan ik wel lezen. Als eerste, als laatste. Maar dan weet je in ieder geval, je maat onder de bak. Maar ja, dit is altijd, omhing je is het minste wat er is. Loren die meter maar even niet in. Zit er nog een woord voor dan? Het witte kapje dat is van de Zuidwesthoeken. Auke de Groot. En die zit gewoon heel kreers op het 4e plak in het klassement op dit start. 12 punten. Zijn meeste resultaat is een zoon. Die mij er aanloeken. En Auke de Groot zit dus heel goed bij de top van het klassement. Wilst de grote Iepen Wetters eigenlijk nog komen matten, hè? Werd hij toch het liefst zielt. Ja, zeker. Je kent de Zuidwesthoek. En vooral ik maar dat wat lichter waar, het grote skip. Toch, ik wil enigszins een verrassing nemen. Zo mooi als ze nou in het klassement staan. En mocht er wat inderdaad ik nog wat meer wien komen, zoals Van voor zijn is, opstaren, we hebben mooi zielen, dan denk ik dat dat de man van de Zuidwesthoeken goed uitkomen zal. Ja, en deze man die presteerde heel goed met het lichte wereldnota. Het scootje van Akkerum met Pieter Meter. Die dochter in elk geval prima bij licht waar. Voor de wedstrijd van Vliene hier er even bij pakken. Toen waren dit hier Hudder. Toen had er meer moeite mee. Toen eindigde Akkerum op het 9e stekje. Doen we hier de winst trouwens hier voor Gerhard Pietersma van Jannewoord. Voor Douwe Visser van Grauw en voor Douwe Visser van Snits. En Berend Mink die zielde toen nog op de hele Moanne. Die pakte hier destijds het 4e plak. Gerard Pietersma ken ik wel weer eens een oerwinningje broeken. Want de man werd alles ondien wordt op het skip om eens een keer het kampioenschap binnen te halen. Had dat nou toch wat een teleurstellende start van dit SKS-kampioenschap. Wilst Akkerum toch twijfelt over de keuze van de Fok. En hier zitten ze haast op het scootje van Huzum. Ze zijn zo druk aan de gang dat ze elkaar haast net jongen. En dan mag Pieter Meter nog even een hut omheen sturen. Want anders hebben we een averij voordat de wedstrijd uiteen zet. Het gaat al een keer goed. Genoeg ruimte, maar hij moest al even een hut ingrijpen. En wat is er met de Fok? Willen ze dan toch een orenfok op het scootje hebben? Misschien toch nog meer een lichtwaarfok? Je blijft aan het ziekje. Wanneer rint er het best? Bij welke wien? Met welk tuig? Maar blijkbaar is het toch, ondanks die riante koppositie, nog heel tijd aan het puzzelen. En hadden ze dan oreninformatie als us oerwien, want ja,
keuze van Fok. Ik bedoel, de wien zal nooit zo volle meer verhoren als dat er nou zit. Hij zou een beetje tan nemen in de rin van de medium, maar het is maar zeer de vraag wanneer dat inzet. En nou, net het mandje vallen laten van de harp. Want dat wil altijd wel gebeuren. Maar dat doen ze keurig. De zeilatten zetten er al in knopen. En dan kan de vak dadelijk omheen. Ja, de SKS Vloot had de luxe dat ze vaak beschikken kennen over meerdere turen. Dan ken je wechselen. In contrast met vaak de IFGS werd protescootjes al blij binnen dat ze in een tuur binnen waren zield had. Voorlopig kan er nog rustig wetterskiet worden midden in het wedstrijdveld. Hier bij Elehuizen. Dat zal aanst oerwijzen de startprocedure ingang is. Ja, daar gaat er. Ja, en dat Jo letter inschakelen ha op de livestream van Omroep Friesland. En Jo zag hier alle scootjes in de vierde zielen en denken van nou, waar gaan die heen? Nou, die zijn alle nog aan het inzielen, want de wedstrijd is officieel nog net uiteindezet. De witte vlaggen in het wand op de startkotter jouwt aan dat de startprocedure uitgesteld is. Dat hier in eerste instantie te meisje mij te min wien. Letter waard de wien zo variabel dat er eigenlijk net een fatsoenlijke baan uitzet worden koer. En nu wacht het de commissie van Elehuizen op het moment dat ze de wedstrijd officieel hier kennen. Er staat al in mij touw in de hand. Dat wekt de suggestie dat de gele bal dadelijk omheen zullen. Het jachtgeweer leidt ook al over de knibbel. Maar ja, zolang die witte vlaggen daar nog hangt, komt er geen actie, hè? Nog precies 1 uur had Elehuizen de mogelijkheid om er nog een officiële wedstrijd van te maken. Uiterlijk 5 minuten voor 4 moet de startprocedure ingang zet wezen. Maar laten we hopen dat dat alle keer wat vlotter kan, want ja, we zitten alle keer maar op één ding te wachten. Zielen, er is wien. Het is voor het klassement mooi dat er zo volle mogelijk strijd is, zo volle mogelijk wedstrijden zield worden kennen. We moeten er al in missen, want de Veenhoop die is uit het klassement skrost. Dus laten we hopen dat het hier goed trok in kan. En om die te besparen en ervoor te zorgen dat er een goede start in Inkep
plak financieel zal waarschijnlijk, zoals wij vernemen, de Japanner erin komen te hingen. En dat is de gele vlag, mooi zwarte stip. En dat betekent een boetenomregeling. Wat is een boetenomregeling? Als je maar enig deel van de skip over de lijn binnen, dan ben je dus te betiet. En als die vlaggen erin hingen, dan mag je net even het skip vallen laten. Terug de denkbeeldige lijn van de start. En weer omheen. Nee, dan moet je om de uiterste tonnen van de startlijn, zoals we hier, die in de bal sjuggen en verderop nog in je leidt. Het scootje helemaal weer omdraaien, helemaal door de lijn, de boeten omheen en weer opnieuw starten. Dat kost dus meer tijd. En de bedoeling is dus dat skippers wat voorzichtiger wezen zullen bij de start. En dat net een tweede start nog meer tijd van de wedstrijd aanneemt. Ja, het was de start van juist er nog even bij, Helje. Toen was eind te gauw over de startlijnen. Maar die kon toen even, waarom dippelitten zat er dan vaak neemt wordt. Even waarom over die startlijnen en opnieuw starten. En die koe samen meisielen en die had toen uiteindelijk per saldo net in zijn volle daarmee verspillen. Dat zal Joert dus oorsweren. Wilst wij loeden ontvangen dat over een lietse 2 minuten de uitstelvlaggen uit het wand gaat. En dan kunnen wij actie ondernemen. Dan kan de startprocedure eindelijk uiteenzetten. De skutter staat alvast klaar. Er wordt tijd aangeklokt. Er zit hier toch nog scootjes binnen, maar het tuig heel naar onderen. Die zullen aans toch even een gong houden matten. Scootje van Grauw. Misschien toch nog wat strapje. Misschien ontevreden. Vijf tellen. En daar dus de uitstelvlaggen eruit. En dan krijgen we een nieuwe startprocedure. En hoe werkt het? Deze startprocedure, Elke? Ja, het is gewoon het aandacht zijn in feite dat die vlag eruit gaat. Dus, en dan is het in je minuut nou van de witte vlaggen tot de normale procedure start. 2 gele ballen, 10 minuten, 1 bal voort, 5 minuten, geen bal, starten. En dan zitten we haast een oerenletter als dat plant wie, maar toch lijkt het erop dat hele huizen los kan. En wat kunnen we dan verwachten in wedstrijd 6 van de SKS in dat spannende klassement? Waar slaat hier Joert een slag? Daar het zijn voor de 10 minuten. De startprocedure is los. De skippers kunnen aantellen. En die moeten zorgen dat ze over 10 minuten vlak bij deze startkotterdel zielen kennen. En dan de klap omheen meidje richting het heidenskip naar de eerste bopperste tonnen. Dan is maar te hopen dat de wind een beetje steen blijft nou. Snekerpan. Juist er een mindere dij. Wat kan die Joert bezutten? Die moet nou toch echt weer eens een beetje voorin. Zielen willen ze nog weer kans houden op titelprolongatie. Want nota is het voor hun wat een wisselvallig SKS. Ja, daar verwacht je ieder jaar meer van. Of meer ken haast net, als je kampioen wordt. Maar dit hier
hier we ze wat meer voorin verwachten. En zo dit dan deze wedstrijd voor hun om een keer wat beschutten. En hier Grauw, Douwe Visser, die het nou het tuig er weer helemaal bij zit. Ja, zij zullen vast nog wat dwaanwollen in de trim blijkbaar. De Liereman, ontwerk, hier op de voorgrond. Het grutzeil zit nog steeds net helemaal omheen. We zeggen juster dat er onder het ziel nog onder trim werken waard. En van waar dat net in de gaten hier. Een van de oudste actieve zielers die we hier in de vloot hebben. Arne Tjerkstra, boven de Santig hier. Die hingen dus helemaal boven in de mast. En die weer er ook ontstrapje. Ja, de man is nog aardig linig. Want je zult zeggen, er zit nog wel wat meer jonge leur die dat even doorgaan. Maar het eeg en de hand van de Ordemaster maakt er blijkbaar bij. Want daar ben ze nou nog steeds weer mee bezig. Ontstropje, omheen. Zit er net een rakbaan iets strakker dan de oren. En waarschijnlijk gaan ze dit al 4 van tevoren weten ze precies bij welke staan, bij welke windkracht, welke staan de rakbanden gaan matten. Dichter op de mest of er wat verder aan. Want dat moet je nou voor zijn wedstrijd net meer uit hoeven te vinden. Dat moet je weten, deze windkracht, de rakband ietsje losser in de regel. En als het wat harder waait, dan worden ze wat ongestropt. Ja, laten we dan voor de wisselgiet nog maar even een keer de list erbij pakken. De staan op dit stuit in het kampioenschap. Dan kunnen we melden dat Akkerum de koprenner is met 3,8 punten. Voor Grauw, nummer 2, 6,9 punten. De Lemmer leidt voor eerst op het derde plak met 9 punten. Dan krijgen we een grote middenmoordgroep van de Zuidwesthoeken. Onder de nummer 9, de hele mannen. Die strijden om dat derde plak. En in de achterlijn zullen we op nummer 10 wat zijn. Alve Drachten, Tolve Ljouwert en Tretjen Langwar. Die sluit de Riege bij 36 punten. We hier natuurlijk de Japanner, maar voor eerst zullen we die nog net hingen. Als die mat al bij het 4 minuten schot erin hangen worden. Maar het kan ik wijzen dat ze eerst nog voor de gewone startprocedure kiezen. En over een hele minuut zal het 4 minuten schot klinken. Daar gaat één bal naar onderen. En daar is ik de Japanner. West het al hier stelke. 5 minuten voor de officiële start van de 6e wedstrijd. De wedstrijd op Elahuizen. Binnen dan van die namen die dan ontstaan, trottiëren hier voor zijn vlag. Want het is alleen nog het roentje wat onder de Japanse vlaggen tinken toch. Voor de rest, ja, misschien de hoedskleur van de meesten. Maar voor de rest had het echt helemaal niks maar de Japanse vlaggen te maken. Maar het is makkelijk om te onthouden. We zitten binnen de 4 minuten voor de start. En dus moeten de scootjes nou echt even timen hoe ze uitkomen bij die startlijnen. Ze zullen er nou nog een stuk onder. Zullen als de slag naar boven meidje.
Maar de kunst is om op het goede moment bij die startkatter uit te komen. Want dat zal het plak wezen waar Elsenien het liefst starten wil oer bakboord. Om de heegste klap naar boven te maken. Dat is wel een beetje afhankelijk natuurlijk hoe die wien op de baan zit. Als die correct een beetje meer uit het noorden komt, ja, dan word je misschien ik wel graag wat verder van de Kotterau. Dat is maar correct de vernuft van de wedstrijdleiding, hoe ze die baan erin lezen of hoe goed ze die startlijn erin lezen. Ze beziek je maar zijn te lezen dat ze het ijs net uitmaakt op welk plak er start en dat er alle skippen zo mooi mogelijk verdeeld hoe de lijn start te kennen. Maar er zult toch altijd skippen een vakker hebben. Hier is toch zelf een voorkar bij de oude zeug bij het starten of mag het daar net zelf vallen? Nou ja, dat krijg ik wat ik zeg, dat kun je varen een keer over bakboord en stuurboord door de lijn heen en dan sjug je, als je de scoort dan krijg je follow had, dan heb je in de gaten hoe de baan erin loopt, waar het voordeel is. Het is wel zo, hoe groter je skip, hoe minder linig je binnen, hoe meer je de vrije romte op ziet je. En dan kan de positie ietsje minder wezen, maar door de vrije romte hel je dan weer het voordeel. Want opgang, opsnelheid, net hinder toch een oren, je houdt altijd nog wat meer voordeel. Ja, dit is toch het spannendste deel voor een hele grote skippers. Vlak voor de start, ten opzichte van elkaar. Nog 1 minuut 40 te gaan. Het aantellen is echt begonnen. En nu moeten we helemaal deksels oppassen, zullen ze zien. Want als je krijgt te gauw over die lijnematten, dan maak je een hele lijn om opnieuw te starten. En dat kan je net broeken. Ja, de vloer leidt ik al een heel eind uit naar. Wil ze nou wel zeggen dat de eerste scootjes, zoals het veen, hun positie inneemt. De fok al ontkillen is. En nou jaren we een toeter, maar nou neem ik gewoon dat dat net van de startkotter komt. Nee, gelukkig net. De procedure gaat nog gewoon terug. Je wordt wel een boord. Nee, er wordt net een boord erbij. En we zitten op een hele minuut van al het startschot. Jereveen, de Lemmer, die zit het dichtst bij de startkotter. Die ben al wat een licht beetje aan het remmen. 20 seconden nog. En je wil graag met gong over die lijnen. Maar net te gauw. Ja, en in de vierde, hoe leidt het ter? We kennen de vierste starttonnen hierbij net goed zien. 3, 2, 1. En daar is de officiële start van Erlahuizen. En is dit een correcte start? Of komt er een individueel waarom erop nummer? Er ben ik een bepaalde categorie die het een heel eind achter die startlijn nog duwt. Lang waar, drachten, wat zijn. En Ja. misschien gaan ze dat bewust doen, omdat er natuurlijk een Schotse letter en gatje valt. Maar het kost echt meters. We hebben een gildige start, een schone lijn zoals het in wedstrijdtermen heet. De wedstrijd is gewoon los. Elskoetje is op die starten. En inderdaad, we kunnen wel stellen dat er gewoon vierste let starten binnen. En waar is nou het mooiste plakje west? Dat wordt het even om dat vast te stellen. Want dat weet je bij de eerste tonronding. Helemaal onderin zitten weer wat scootjes. Jennewoord, Snits, Lemmer en het Veen. Binnen wat meer bij de kotter starten. Maar daar verder onderin weer er nog een peer. En daar moeten de Akkermers zitten. Akkermers leest het leegst van alle jaar. Maar liek je er op uw track-and-trace schema toch aardig uit te zielen.
Helemaal dus aan de andere kant van de startlinie. Daar vinden we Akkerum. Ja, Die zielt onderwaarts aan wij. En die had dan toch een mooi plakje voor. ja, dit is weer een fantastische start van Akkerum. Hij leidt gelijk al een paar skipslengtes voor op zijn achtervolgers. En nou is het de vraag, had er daar de vrije wien op gong te komen en om straks heel dal voor het hele veldel om stuurboord te verdel te kennen. En ik het hele mandje en de huizemers en wat zijn hebben we voor de hoekenkeersen onder bij de ton. Wil ze nou wel zorgen dat er een aantal scootjes die wat minder starten wie je gelijk besluiten ha om oor stuurboord voor te zetten. Dat is de Zwan van Langwaar en heel dal achterin. Ik seer hem ik alweer wat een afvallende manoeuvremaatje. Dat er weer wat het sprake wie van protestsituatie. De Ljouweters maar een behoorlijk minder start. Ja, en deze ploeg zielt voorlopig als een echte koploper, hè? Het scootje van Akkerum. Zij heersen de aanstaande dagen. 2 eerste plakken en een tweede plak. En ook nou weer een prima start. En wat kan de concurrentie daarvoor stellen? Grauw, de Lemmer, de Zuidwesthoeken. Zij zullen alle keer een goed resultaat helpen willen om het in elk geval de druk op te vieren op Akkerum. En wat kan Heerenveen? Ja, juster in het laatste kruisraakje van 2 naar 4 zaken de baalde de man wel van. Maar aan de andere kant, 4e positie, Piet Oerbleun, is nog altijd een prima resultaat van dit scootje. En zij blijven toch in de buurt van een podiumplakziel. Wils de Wien nou toch redelijk stabiel liep het. De skippen horen mooi gong. En de Zwan, het langwaarderscootje en ik het vingersterscootje hebben we ervoor gekozen om vrij snel oer start te gaan en de stuurboordslag in. En voor het eerst liet je zij toch wel hier wat meer wien te hebben als de scootjes erachter. De vingersters, juster een liet beetje verrievelen in het slot, maar toch nog een mooi 4e plak pakt. En ik zei, binnen toch nog kans hebben om een hele mooie positie in de top van het klassement te pakken. En hoe komt Pieter Meter aanst uit bij die bopperste tonnen? Hij is oerstaggang en hij kent dus voor een hele serie scootjes del. Mooie voorsprong opbouwt. Maar het is even afwachten hoe je uitkomen bij die bopperste tonnen. Maar dit liep het toch prachtig mooi, hè? Want hij loopt heeg in het veld. En we jedden het juster al even. Zijn vriendin Majoer opereert. En hij wist net hoe die, hoe die de dubbele gevoelens al hier omzetten zo in resultaat. Dat er de concentratie er goed bij haar kent. Maar voor eerst liep het er maar de Akkerumers niet aan de hand. En dan liep het veld al gelijk vanuit de start al behoorlijk uit elkaar te lezen. Want de grauwsters hieronder lezen toch al 4 en 4 achter op de Akkerumers. Ja. Langwaar. Hoe komt hij uit bij Grauw? Kan hij elkaar doorzitten of net? Heerenveen had echt net eens een onaardig slagje hier zat te zien. Maar leidt ten opzichte van Akkerum. Die skippen zullen heel dicht bij elkaar komen. En ik schat zei in dat er dan daarachter al gelijk al een mooi gatje ontsteert. En krijgen we dan weer dezelfde situatie als juster. Tenminste, als het een hele tijd van de wedstrijd de foul-line had. Akkerum op kop en de vingersters erachteraan.
En we sjuggen het ik onder de wien, oer het wetter. Waar de vensters nou in zitten, daar zitten de golfjes. Komt ik een beetje trots in de lucht. Maar zij pakken mooi de wienvlaag mooi die er boven in de mar staat. Richting het heideschip. Hielst Grauw hier nog voor Langwardel Cruiseken. Daarom staat dus geen knoeierij. En hoe vier is het nou nog naar die bovenste tonnen? Die eerste tonnen van het Songlass. En dat liep je toch wel, ja, de Akkermus al 4-4 op kop. Dit is hem, die eerste bovenste tonnen. Maar de giele pet op. Daar moeten alle scootjes eerst omheen en daar zullen wij dan een eerste tussen staan. Onder Fine. Ze binnen nog altijd druk dwaande om tonnen te verliezen. Dus er is blijkbaar toch nog heel dit wat aan de hand met de wienrichting. Dat de organisatie het net vertrouwt. Oké. En het is Akrum wat voorleidt. En het lijkt erop dat Heerenveen toch weer heel knap naar de tweede plek daar zielt. Het is wat moeilijk in te schatten van deze grote afstanden. Maar volgens de track and trace, en dat klopt aardig waarschijnlijk, is het toch een 120 meter al dat er tussen de Akkermus en de vensters zitten. Maar vlak daarbij komen ik de Snitsers en de Waartseiners opzetten. Ja, dat wordt interessant hoe dat dadelijk uitpakt bij die tonnen. Want we hebben bakboordskippen en we hebben stuurboordskippen. Daar had dit scootje in ieder geval geen last van. Want het is op een ei Akrum dat als eerste aankomt bij die bovenste tonnen. Ze matten toch nog een iets slagje meidje. Hij kan hem net in één keer om. Maar hij had het voordeel dat er de ruimte direct voor had. En dan komt de orenvloer er aardig ondenderen. Nee, snap ik. Mooi rom voor de Orenschoetendel. Maakt ze zich nou op om oerstag te gaan. En de eerste boeironding, ja, ze is voor de Akkermus. Pieter Meter op kop. Gelijk vanuit de startwaai. Mooi, gelijk al een mooi gatje. Mooi de nummer 2. En zit daar Waartsein en Snits achter. En waar is het Veen nou bedaren? Die ze krijgt zo mooi heeg uit de mark aan. Ja, het kroepje ruppelkooi erachter. Ze komen hut dichterbij. Het had hem even wat meters kosten, dat laatste slagje. En daar hebben we Waartsein op een heel netjes tweede plakje voor eerst. Maar de Sneker Pan, die had een beetje meer een knik op gescoord. Kan meer tempo draaien. En die gaat het duel aan, mij Waartsein. Dat binnen de eerste treien. Akrum, Waartsein, Sneker Pan. Deun op elkaar. Ja, de wedstrijd is hier toch mooi spannend begonnen, want hier zit nog wel wat wedstrijd in. En dan had Akrum al een paar skipslengte, maar het god is toch dat extra slagje toch wat liet ze worden. En hier sjuggen we het hele mandje. Ik om de ton en dan is, ja, voor uw beeld weer de Heerenveensters mooi heeg in de markt kwamen zo. Maar nou bedar is hier toch een aantal plakken. Onder hier ik het Krausterscootje waarschijnlijk. Jenne Woord komt er mooi bij. En dan komen nou de Veensters kennen oestag. 1 Akrum, 2 Waartsein, 3 Snits, 4 de hele mannen, 5 Jennewoord en Heerenveen dus voorlopig op het 6e plak op die
eerste bopperste tonnen. En wat doet Jenne Wout? Kiest hij er nou voor om helemaal te vallen? Of is er een protestsituatie west? Waar zet Jenne Wout nou helemaal heen? Ik heb geen vlagen schoen en ik het veen. Of loeven die skippen elkaar nou zo verschrikkelijk op? Het snits gaat een totaal andere richting uit dan Jenne Wout en Heerenveen. Of verzinnen ze zich nou in de baan? Komen echt nog scootjes aan, hè? Die willen ze ontwijken. Ja, die laten ze vrijvaren, die komen op bakboord aan. Maar ik ben nou toch even benijd waarom de snitserpan en ik wat zijn zo heeg uit huis zetten. Jenne Wout en Heerenveen winnen dat. Jenne Wout en Heerenveen kiezen ervoor gelijk de loerterien en Vaarderwien voor te zetten. Wiels we daar helemaal volle heger in de marge de snitsers en wat zijn. De Huzemers. Voor eerst op het zonde-stekje hier bij Elehuizen. En nou ben ik toch wel benijd hier hoe het eruit komt. Want het lijkt het wel dat de Heerenveen en Jenne Wout gelijk een aantal meters pakken. En hoe komt dat straks bij de onderste boei uit? Zuidwesthoeken 8. Grauw voor eerst op het 9e plak en Drachten 10e. Ja, ik word verrassend. De Lemmer toch gewoon de nummer 3 in het klassement zielt je behoorlijk achterin, Joert. Albert Visser. Juist erna dat strafrondje achterom. Die lang waar helemaal naar voren zielt naar toch nog een netjes 6e plakje. Maar hier rent hij zijn punten aan. Nog correct voor Ljouwert. En daarvoor nog lang waar. En nou binnen wij toch benijd wat de loefpartij, wat het waarschijnlijk best is, waar ik Bolzert in die hoek zie het, wat dat voor resultaat jouwt in de posities. Want we zeggen dat de Bolzert hier de Akremers, excuus, het zit er nog in, maar de Akremers vlak naast de Snitse pan lezen. En Ja, wils dat we de track en trace even erbij pakken en je zo'n puur naar de metersjen in dit rak, dan is Wals 1 zelfs al oer Akkerum heengegaan. Het is minimaal, het is ik nog net helemaal duidelijk, want Akkerums liggen waarschijnlijk dichter bij de tonnen binnen skip. Dus het vertekent echt een beetje. Maar in dit rak krijgen wij een orenvolgorde als correct bij de tonnen. Een beetje spanning in de wedstrijd. Ja, daar zitten we eigenlijk wel op te wachten, hè? Ja, want het liep echt dat de Akremers brutaal waren. Al een heel god in die slijn. Maar toch dit Vaarderwiense rak dreeuwt alles weer in elkaar. En wordt het een mooie, eerlijke wedstrijd. En het bloed dreig voor de commissie van Elehuizen, want op een nee wordt er sleept met tonnen. En dus hebben ze waarschijnlijk lest van echt skifterige wien. En is het heel dreig om er een mooi cruiserak in te krijgen. Maar ze toch in elk geval een uiterste best om de baan mooi te houden. En we kennen toch zeggen dat vanuit de start er een pracht cruiserak in lag. En nou ik Vaarderwien op de onderste tonnen. Dan bleef het een eerlijke wedstrijd. En ze hebben alle dagen wel eens wat verrassingen.
Want ja, ik vind het verrassend dat het Lemsterscootje nou op plak 12 zielt. Ja, dat is... nou ja, ze zijn er al eens eerder starten. Maar dit is net een beste start voor ze West. En we zijn benieuwd dat ze weer een heel race dwang kennen. Zoals ze van de week al eerder zien laten hebben. Ja, de Zevenwolden is ook onderwijs, zal ik het. En Wiels, de ene skipper kiest om het tuig over stuurboord te hingen en de oren over bakboord. De koersen ben ik ietsje oors, maar het is mij dat lietsbietje wien heel moeilijk te bepalen. Ja, nee, de Akkerum is een gijpen nou. Ze zullen ik haast in de buurt van de ton wezen, die kennen we nog net zien. En nemen hun positie in. De wien dan toch weer wat draait. Altijd een man mooi of een wimpeltje of een sigaar op het achterdek. Want het is altijd moeilijk te bepalen als de wien van achteren komt welke richting die precies had. Je had hem altijd het liefst een beetje scheef van achteren. Net helemaal jocht, want dan doet de fok net alles. Maar dat zowel de fok goed wien pakt, zoals hier je sjuggen, als het grutzeil optimaal. En dan zou die nou een beetje scheef van achteren komen de wien. En kunnen ze optimaal de zeilen benutten. Kan Douwe Visser hier het scootje van Akkerman een beetje plegen? Nou, daarom had de Akkermans ik verkeerd om een beetje hoger op te steken. Dat er net in je boppetje wienlezing zit. En ze kennen er beginnen te loeven. Maar alles loopt zo dicht bij elkaar dat ik de snitsers er verstandig om was om net dat hanengevecht om te gaan. Want dan verliezen ze alleen maar mooi te waan. Ja, een grote kopgroep kunnen we vaststellen. Ze lezen wel een eindje ten opzichte van elkaar uit elkaar. Maar als er een lijn voor Del lookst, is het een grote groep die het allemaal nog meedocht voor die eerste posities. En die verschillen binnen allemaal net zo hele groot. En nu is het track- en trace systeem jou zelfs zo dat de hele mannen nou de nummer 1 wijze zo virtueel voor wat zijn, voor Akkerum en voor Snits. Bij vlak daarachter Jenne Waard. Ja, daar, die groep, die 5 scootjes, die ontrinnen elkaar een heel iets beetje. En dan is het dus heel belangrijk hoe je op die tonnen aankomt. Binnen je binnenste skip of moet je boeten om aansluiten. En daarin lijkt het dat de Akkerumers toch de beste positie onnota nog gaan. Ze zullen grif erom te nemen, de vierste skippen, om wat wie eruit te komen. En daardoor nemen ze wel wat meer. Maatje ze wel wat meer meters. Maar als ze dan in een keer hele wien gaan, komen ze op volle snelheid om die onderste tonnen heen. En lezen ze gelijk mooi heen in het kruisrak. Ook de Huzemers sluiten alweer aan bij dit kopgroepje. En hier ik weer snitsen ze het grutzeil al op bakboord wils de Huzemers ervoor kiezen om een stuurboord te varen. En hoe komt het er dan dadelijk bij die eerste onderste tonnen? En op track en trace, en daar hebben we mooi een cirkeltje om die boei heen. En zo gauw als in de kop van het schip in die cirkel steekt, dan, ja, die skippers zeggen dat net, dus dat moeten ze maar mooi bewijslijst onderling uitmaatje. Ginnen er oren varangregels in. En we zeggen hier nou het woord einerscootje. Als die als eerste erin is, had die varang op alle scootjes. En had Akkerum dan de route naar deze tonnen een beetje oerzield? Is hij te volle naar boven gegaan? Ik denk, hij had de volle meters maken. Ze zijn wat een verkeerde positie ingegaan. En de Watts-Einers hebben dit raket het beste dienen en gaan nou om de tonnen heen.
Ja, mooie verrassende ontwikkelingen in dit Roemerak. Want we krijgen een hele nieuwe ranglist. Die het krijgt Akkerum als eerste. Dan is het nou Waards 1. Die onderste tonnen als eerste rond. Vlak daarachter de hele Moanne. En daar weer vlak achter Jennewaard. Ze zitten deun op elkaar. Ze zitten eigenlijk zuiver in een maar on. Rammetro. Dat is echt weer net de bedoeling. En Akkerum prikt hem daarboven. En dit is toch een flaterke van Gerard Pietersma. Want dan komt het heel leeg uit. Hier er even wat letter dat inzetten. Dan hier er achterom. En hier de Akkerumers er nooit tussen mocht. En de Akkerumers gaan, ja, ze lieten gewoon het gat vallen voor hem. Normaal moet ze dit gewoon helemaal afsluiten. Mast verder voortkomen, omheen stekken. En hier, ja, krijgen de Akkerumers gewoon een gatje. En mooi hem compleet reglementair gewoon ertussen stekken. Ze kennen hem net eens rijtje. En maatjes is toch wat goed van de route die ze als eerste kiezen hebben. Ja, want ze steken hem nou toch weer vanuit de vierde positie naar het tweede plak daar. En Pieter Meter kiest er echt voor om direct oerstag te gaan en een orenroute in het kruisrak te kiezen. Snits gaat als vijfde om de tonnen. Die Linies krijgt nog treden. Eigenlijk die 2 plakjes verspillen. Even achter de Zuidwesthoek, jongens. En het lijkt het wel dat de wien hier op dit stuk van de mar een stuk minder is dan boppen in de mar. Want het gaat nou heel langzaam hier. En Grauw. Voorlopig op het 10e plak. En hier zeggen we hoe het gaat wel goed afsluiten wordt. Terug de skipper. En ja, je kan hem daar wel tussen prikken, maar dan moet er wel rond te wezen. Oeh. Nou, er zit misschien nog maar een 10 centimeter tussen voor de Zuidwesthoek. Maar het is krijgen nog. En daar terug horen de veensters het scootje van de Zuidwesthoeken achter hem. Dat in tjinstelling, zoals Jenna Waard, ze krijgt gewoon de Akkerumers ertussen liet. Huzum 6, Jereveen Zoon, Zuidwesthoeken 8 voor eerst. En dan pas krijgen we Drachten en Grauw. Het ziende plakje voor de Grauwsters. Ja, dus echt een paar plakje verspillen in deze route. Akkerum kiest voor de bakboordslag. Wilst deze vloot alle keer massaal over stuurbord omheen schiet. Zou er dan in die hoeken toch meer wind zitten of is het een orenkeuze van de skipper van Akkerum? Nou, we zeggen eerst al dat ze gewoon al volle leger uitkwamen en de boei net goed ronden. De eerste ploeg scootjes. En dat is juist gelijk in de riegelen hoe ze nou zielen. En op trekken trace is het helemaal mooi te zien. Deze skippen komen gewoon volle heger uit bij de tonnen. Dan zullen we daaronder Jennewaard helemaal waar zijn. Zonder dat er een slagje makken is. Gaan zij meters en meters verspillen bij het ronden van deze boei. Want Jere had de snitserpan al haast werd de Waardseiners te pakken. Maar dan moet ze er ik wel voordeel kennen. Want Waardsijn luidt uw bakboord. Wat doet Douwe Visser? Dit wordt heel spannend. Wiels de snekerpan nou volledig verdwijnt achter het tuur van Waardsijn. Interessante ontwikkelingen hier bij Elehuizen op de Vluizen. In elk rak zorgen we positiewisselingen binnen scootjes die voortzakje en die naar voren stekken. En dat maakt het in elk geval een jogspul. Een boeiend duel.
En hoe is het duel met Snits en wat zijn het pak? Ja, de Snitsers moesten oerstag. En wat zijn behoudt voor eerst nog zijn koppositie. Maar dan betekent ook dat Snits in dit kwarte kruisrakje alweer 3 plakken won had. En dat Douwe Visser van Snits dus goede zaken docht. En hoe komt het aast bij de tweede bopperste tonnen? Kunnen we er weer zulke wisselingen mee, meidje? Het is nieuwsgierig hoe het uitkomt met de koers van het scootje van Akkerum. Die zijn hele eigen routekeersen had. En hoe komt die straks uit bij die tonnen? Is het een gouden slagje geweest? Of moet hij passen joert en ontsluiten bij de middenmoord? In elk geval had er totaal geen last van alle strijd tussen die scootjes daar bij elkaar. En zielt er zijn eigen route. En zoals het nou lijkt, gaat er weer voor het Vieldel. Maar die als voorspronger in, zak het nou hut al. Ja. Boeit rijden, daar alweer in beeld. Akkermans moet er nog een keer hoe stag. Kan wat zijn die ton al in 1 keer onrennen. En de Snitsers achter hun. Staat het nou lijkt, kan het wel eens heel spannend worden voor Akkerum. Want die hele vloot, voor die de lange slag keersen had, die kunnen op snelheid die ton aan. En Akkerum had in elk geval nog in 1 keer oorstag. Nou, het Dit is al duidelijk. Kost het plakken, ja. Dit kost het plakken. Dit is een misrekening van Pieter Meter. Pakt verkeerd uit in dit geval. Zo mooi vrij om die eerste bopperste tonnen. In de tweede tonnen al wat naar achteren treun. En nu moet hij een hele riege scootjes vlak inletten. Een verrassende wending bij Eerlehuizen jere. Wils de Waardzijners al om de eerste tonnen heen binnen. Volgen door de Snekerpan en de hele mannen. En de Snekerpan en mooi Douwe Visser had dan in 1 slagje 3 scootjes pakt. En dan moet Pieter Meter hem ertussen drukken, want er komen natuurlijk nog volle meer scootjes. En dan moet er hopen dat er hier genoeg ruimte krijgt. En snelheid houdt. Hij leidt in elk geval al op tijd weer oer de bakboorsboeg. En kan je boppen de Jenne Woordsters uitzielen. Nee, het zijn de Jenne Woordsters net, het zijn de Veensters. Deze 2 zitten nou vlak bij elkaar. Akkerum in de eerste route dus van het eerste plak zakken naar het 6e plak op dit stuit. Achter Jennevoort, achter Huzum. En ik, de Huzemers, mooie Hannes Meter, maakt je een prachtige klap in dit rakje. 2 plakjes pakt van uit de middenmoord in 1 keer weer ontsluiting. Varon en dat mogen we toch een heel mooi debuut nemen op dit scootje van Johannes Meter. Ja, opmerkelijk. De stabiele factor is eigenlijk de Zuidwesthoeker. Want die ben bij alle tonnen ontnota de nummer 8. Dat is er nou echt nog. Vlak voor Drachten. En ik nog altijd voor Grauw op de 10e positie. Maar de top 5, die zit hen weer. En dan hebben we hier waarschijnlijk de hekkensluiter. De Ljouweters, Willem Zwaga. Tot nota nog net een heel gelukkig debuut. Voor eerst
grauw ziende, Alfde de Lemmer, Tolve Langwar en Tretjen Ljouwert. En dan zien we toch dat de wien, zoals we het correct ik altijd zeggen, je boppen in de maar wat meer is dan bij die onderste tont. Wil ze hier een wat langer verder in rakken gaan, is het misschien nog wel eens even mooi om te zien hoe de start ze krijgt voor Roen is en waar er het scherpst bij zit. Ziet je weer mooi de regie straks even de start opnieuw te besjen. Want laten we net vergeten jongens, dit beeld hebben we nog net jeder zien. Wat zijn op kop, hier bij Elahuizen, prima sielt. Het gaat crescendo. Bij het scootje van Teke Klaas van der Meulen. Kan hij dit beethouden? Wat zou dat een prachtige prestatie wezen voor dat scootje. Ontnota nog net heel gelukkig in het kampioenschap. 27 punten binnen was Karle. Maar hier gewoon de Grutske koprenner. Ja, dat kan de man wel even broeken. Het is nog net hun thuiswetter. Al jit de Vleuzen je wel oor in hun thuiswetter. Ze bent dicht bij huis en zo prachtig wezen. Dat zij ik eens een keer wat minder punten pakken dan dat ze in de voorrinnen dagen pakt hebben. Hij had een beetje ruimte bij de groep daarachter. Ja, dat is natuurlijk, we gaan het ze correct al zien, hoe ze dan om elkaar naar boeten drukken en de ijs in feite de bocht uitvlingen en daardoor meters verspillen. En als je ver opluist, dan kist ook daar gewoon zelf die eigen koers en strak op die ton onderzielen. En dat zou het gotje wat grutter maatje kennen voor hem. Laten we nog even waarom gaan naar de start om te zien hoe dat daar alle keer uitpikte. Die start waar Akrum helemaal onder in die startlijnen lei. Dus het vierste van de startkotter. Oh, en je boppen in. Ja, daar zullen we dan toch wel zijn. Dat is de Zuidwesthoeken die Oké. daar zit. De wat zijn zie ik meer onderin. Ja. En deze weer echt wat te let bij de start. En daar onderin daar zitten ze echt deun op de lijn. Mooi wat meer win. En hier gong Zuidwesthoek oer het Ljouwerter scootje heen die gewoon wat niet onder de sturen moest. En dat verklaart het voor de Ljouwerters het laatste en voor de Akkermus het eerste plak. Vooralsnog bij de eerste boeironding, want hier luidt het er alweer oors in. Ja, gauw waarom naar de actualiteit van zelfs, want ja, het wordt spannender en spannender van wat zijn. Kennen ze hier, vlak bij eigen huis, dat eerste plakje volhouden? Nou, voorlopig wel. Vrij voor. Zij kunnen zelf draaien om die tweede onderste tonnen. En nou net te betiet, rom die ton aan. Want anders kom je net heeg genoeg in het rak, maar ze draaien maar al in. En is dat net een beetje te betiet? De sneakerpan, die leidt aan de goede kant. Die kan weer naar het tweede plakje. Dat kan ze consolideren. Douwe Visser. En dan de hele mannen. Kijk, die had voldwaande ruimte om zijn manoeuvre netjes aan te meiden. Vlak daarachter, Huzum. Werk goed erbij. Ze hadden geest te pakken, hè, Johannes Meter? Ja, dit gaat fantastisch. Het is toch een bemanning die ik al op elkaar inspelen is. Ze zien het grootste gedeelte bij elkaar ik al op het langwaterscootje. En ronden de ton nauwkeurig. Maar nog even naar een close van wat En daarachter constateren we dat Jennewoord voor eerst op het vijfde plak leidt. Dan valt er alweer een gotje en daar zou dan Jereveen in doeken matten.
En nou zorgen we bij deze tonnenronding dat ze volle meer ruimte van elkaar nemen. Net zo dicht op elkaar zitten. Dus dat is net maar de kop achter het orenscootje vals. Maar dat is die mooi heeg in het cruiserek uitkomst. En dan is de lijn van deze scootjes al volle mooier ten opzichte van elkaar dan de eerste boeironding. Er komt nog echt wat lengte in het veld ten opzichte van het eerste en het laatste scootje. De sliert wordt langer. Akkerum is zelfs passeerd toch Jereveen en moet voorlopig genoegen nemen met het zonneplak. Pieter Meter. En hij had het Staverse scootje vlak achter hem. En dan zie je dat er zelfs in Vlaardewijnse rakken nog wel eer te behelling is. Wils normaal de onval altijd in het cruiserweg als plak financieel. En de schipper zich in het Vlaardewijnse rak wat gedijst horen. Maar nee, het is toch, ja, jenne woord dat nog voor Jereveen komt. En daarna inderdaad op Akkerum op het zondeplakje. En dat hadden wij net verwachten na die prachtig mooie start van de Akkerumers. Dat ze nou hier op dit plakje lezen. Daar gaat er toch behoorlijk wat plakken verspielen. Zoek er dan toch de verkeerde vakker op, hè? Ja, waar zit ze? We moeten het nou de tijd maar eens even vragen. Ja, de Grutske koprenner. Wat zijn? 4 op kop hier bij Ela Huizen. En Terke Klaas van der Meulen, wat zal hij graag willen dat die wedstrijd nou aan zijn gauw een eind krijgt. We gaan een volle ronde hand dadelijk. Dan is het een reglementaire wedstrijd. En van hem mij ze dan de finish er wel in smitten. Al liet je de omstandigheden redelijk stabiel voor iedereen en zal de commissie graag een volledige wedstrijd zullen willen. En mooi hij dan straks onder het ponton lezen bij hele huizen om een prijs op te halen. Ik zou zeggen dat je in de meeste kunt wat zijn. Het is net Safir. Kom daar dan even heen. En hier zullen we al inderdaad de gotjes tussen de skippen. Wil toch de snekerpan een lietsbietje dichter bij de Watsijners groept. Maar ik werd Klaas Westerdijk. De hele mannen. Al heel constant zielend deze en nou ook alweer op een derde plakje. Een prachtige prestatie. Gerhard Pietersma in de achtervolging. Voor eerst op het 5e stekje en hij zal nog vooruit willen. En daar zien we dat Lemmer helemaal afzakkert naar het laatste plak. De Ljouweters, die rennen daar onderweg. En wat is er dan aan de hand met het scootje van de Lemmer? Zo constant in die eerste wedstrijden, zo'n mooi klassement binnenwazield. En hoe komt het nou met de Snitsers en de Watsijners? Had de snekerpan had die Watsijn al te pakken. Dat komt wel heel dicht bij elkaar. Waar, ja, de Watsijners lezen hoe stuurboord en Snits draait nou ik hoe stuurboord. Maar deze twee scootjes zitten vlak bij elkaar, hè? Watsijn leidt heger, maar de Snitsers hebben mogelijk wel een beetje meer gong. En die komen aansen naar een klapje op het bakboord op het tonnen. Is dit dan een mooie manoeuvre voor de Snitsers om wat eind van dat eerste plakje aan te krijgen? En het lijkt er ook op dat de Snitsers meer hechte zielen kennen als wat zijn.
Ja, dan liep het toch dat de woordzijners hier opfretten worden terug het snitserscootje. En er al een aantal metertjes tussen zitten hier. Nou ja, ze lezen wel heger. Dus we binnen benijd, we beginnen nog geen voorschot nemen op de eerste boeironding. Maar die komt er al aan en de De Woordzijners- tonne leidt voor de kop. En nou gaat het erom. Kom je goed die cirkel, binnen die 2 skipslengtes, kom je daar goed uit. Dan zou het kunnen dat wat zijn nog correct voorblijven kan. Maar het wordt spannend. De snekerpan boven het scootje van wat zijn. Maar wat zijn ontnota nog dichter bij de tonnen. Is het genoeg voor het scootje van tegen Klaas van der Meulen om die koppositie te horen of materiële aan? Het lijkt het nou toch dat de snitsers een stuk heger zielen kennen dan de woordzijners. En had de snekerpan dan genoeg ruimte om hoe start te gaan. Mooi hij voor de kop van woordzijner Jajer. Hij kende hem in één keer aan. De snekerpan neemt de leiding oer van woordzijn. Nee, hij maakt er nog een opstekker maatje. Ja, we vieren nog even bij de oren boei. Maar lukt douwen dat? Jajer. Dat lukte, maar dit kost hem wel snelheid. Ja. En dit wordt zijn nou in één slag weer oer de snitsers in. Het weer dus de gok van de snekerpan. Minder meters zielen in de hoop met een goed vlaagje in één keer die tonnen nog ronder te kennen. Nou, dat slag het. Kost het hun wel een beetje gong. Maar het had toch het eerste plakje voorlopig opsmitten. Wat zijn? Bloedt het natuurlijk goed dwaan op het tweede plakje. Maar koer er net oerheen rennen. En het gotje met de nummer 3 is vol wat groter worden. Teke Klaas van der Meulen op tweede plak. En daarachter Klaas Westerdijk met de hele mannen die nou bezig is om de tonnen te ronden. En de wien is weer wat voor het jaar. Zeg maar, het gaat een stuk stariger dan ze krijgt. In elk geval is er nou wel een hele route zield. En dan gaat het nog even om de tijd. Dan moet ik minimaal een uren zield wezen. Dus ze moeten nog even terugzetten. En dan kan de commissie er aanst voor kiezen om op enig moment een finish erin te gooien. Dus er is een jonkeren maar. De snekerpan en wat zijn. Gebroederlijk naar onderen zielend. De hele mannen. Roem om de tonnen. In de hoop om weer wat met gang naar onderen te kennen. En hier hebben we de Huzemers. Er zit al een doekje voor in het schip. Maar nu weten wij net dat dat van Juwet is. We hebben in elk geval tot nu toe geen protesten zien. En zij draaien nou ik heel starig om de bovenste tonnen heen. De wind lijkt het ik een beetje draai te wezen. Of de baan is wat verhoren. Gong, ze krijgt nog gelijk de fokkeloerten erin. Nou zeggen we toch dat zowel de fok als het grutzeil aan het stuurboord van het schip zit. Maar hier voorin, bij de koprenners, zit ondertussen de loerterwolling. Maar je de lemmer. En die lijkt het nou toch weer wat winst maken te hebben.
op Ljouwert en Langwaar, denk ik. Langwaar. Die beiden hadden de orenslag keersen en de Lemsters in elk geval 2 posities weer naar voren. Maar tevreden zal Albert Visser net wezen, neem ik gewoon. Nee, hij won natuurlijk. Ik voor het kampioenschap. Hij had nog even tijd, maar de verschillen binnen al behoorlijk rutjer. De dragsters. Ik op waai naar de bovenste tonnen. En daarachter Akrum. Hoe herpakt Pieter Meterum? Is dit toch die kentering? Verder het door hier. En deze stand maakt het klassement natuurlijk wel weer verschrikkelijk spannend, Freer. Ja, want de Akkermers hier toch een indrukwekkende seriedelset. Wel met de kentekening dat zij van de eerste wedstrijd een 10 uur houden hier. Maar die ooruitslagen weer natuurlijk uitmuntend. En dat hier een heger getal bij komt, dan wordt die strijd voorin een stuk spannender. En het lijkt erop dat ze hier aardig posities weer verspillen gaan. Want ze maken hier ook al achter Graudel. En Langwaar. Ja, Akrum voorrang. Maar kan Langwaar er nog voordeel? Dat denk ik net. Maar dat betekent wel dat de Akrummers helemaal afzakje. Dat achterin het veld. Ja, nu weer. De man die het daar aan de dagen met zoveel verve de voorste posities veroveren, die zakken hier elke rak naar meer naar achteren. En leidt je nou notabene al naast Langwaar de nummer lijst te blabberen. Wat is er onderhand met Pieter Meter en zijn bemanning? Wat rent er net? Wonderbaarlijk. Akram intussen afzakken naar het 8e plak. En Langwaar, ja, die leidt dan voorlopig het 10e. En dan kunnen we toch even stellen dat de noemers 1, 2 en 3 van het klassement hier nou net echt een hele goede prestatie zetten. Grauw, de nummer 2, op het 8e plak. De nummer 1, Akrum, die leidt nou op het 9e plak. En het Lemster scootje leidt helemaal achterom. En dat is de nummer 3 van het klassement. Daar komen de Lemsters aan. Daar zit de gong er net in. En lichtwaar wedstrijden binnen dan toch altijd aparte wedstrijden, hè? Ja, dit is... je moet de rust bewaren. Zil ik wat, maar die skiftende wind kan dan toch ik wat meer dan dat je een strakke 4-4 hebt. En als we uw track-and-trace systeem leeuwen matten, dan is Snits op dit moment nog altijd de koprenner voor wat zijn. En daarachter de hele mannen en Huzum en Jenne Woord. En nou zorgen we toch dat de Snitsers wat meer gong in het skip hebben en een 2 skipslengte afstand nemen van de Waardsinders. En daarachter
een aardig god. De hele mannen en Huzum, welke boord om boord gebroedelijk naar de onderste tonnen te gaan. Er komt wat tekeningen in de street. Maar er ben ik nog een paar posities die dan wel degelijk wisselen kennen. Grauw, nou toch in de buurt van de Zuidwesthoeken. Daarvoor het Jereveen. Dat is dan een beetje het plakje seizoen 8 op dit stuit in de wedstrijd. De echte middenmoord. Kind daar nog wat in verhoren. En we sjuggen ik hoe de scootjes dan toch wat hechter kiezen om beslist het oren net over hem heen te rennen te laten. Wil ze daaronder toch weer verder vallen, maar die boeiluid meer naar stuur wordt. Daar komen de snitsers alweer aan. De eerste onderste tonnen die het nou voor de tweede keer rond wordt. Zeg maar de onderkant van het zanglas. Daar hebben we nou de snekerpan. Op het eerste plak. Een lietsbietje afstandnaam van dat verrassende scootje van Joert van Wout zijn. Die het nog altijd kreeg op het tweede plak leidt. Ik denk dat deze man ervoor tekenen om zo te finishen. Ja, dit is een prima plakje voor hun. Derke Klaas van der Meulen. Onderwijs nee. Zijn beste resultaat van deze SKS-ontnota in alle geval. En nou is het wel even mooi om te zien vanuit deze beelden hoe ze de tonnen onrennen en op tijd ophichten het veld uitkomen. De woordzijners even zien naar de oren. De Nestor van de vloot, hoe die het voordien had. En die zitten mooi precies in één lijn nou achter elkaar. Ja, en het is voor Harm geruststellend dat er toch een gotje ontstaan is naar de nummer 3. Dus het zorgt er prima uit van wat zijn. En ik Klaas Westerdijk op de hele mannen. Lid wel zien dat hij een van de betere debutanten is in deze vloot dit seizoen. Heel netjes naar een derde plakje ta. Hij weet dat die hele middenmoot dicht op elkaar zit. En bij deze uitslag kan hij wel eens een sprongje meidje. Jennewoord in de achtervolging op de kopgroep. Gerhard Pietersma, positie 5. Voor hem blijft het natuurlijk hartstikke sneu dat de Veenhoper uitsmitten is. Dat hij met zo'n groot verschil als eerste over de finish kwam. Ja, dat is de pech die je dan hebt in die situatie. Vliegen hier dus nog de winnaar hier op Elehuizen. Maar dat zit er hier net meer in. En hoe lang liet de commissie van Elehuizen dan de wedstrijd nog terugzielen? Het is intussen 4 uur west. We binnen zelfs letter starten. Er is in elk geval al meer dan een uur zield. Dus we gaan een gildige wedstrijd. En het binnen Huzemers. Die gelijk om de tonnen voor de onval kiezen. En net achter de draaien koprenner aan. Maar toch nog wat meer willen dan het vierde plakje. En dat maakt het de strijd alleen nog maar mooier. Ja, nou liep het toch de wien behoorlijk aan te nemen. En wat doet de commissie dan? Want het is ontnota een eerlijke strijd voor iedereen. Maar zakken die wien er meer uit,
Ja, dan kan er volgens een tiende plak een wienbaan wezen en de oren helemaal niks. En dan is het net een eerlijke wedstrijd meer. En dat zou spietig wezen. Dus ja, wat wordt hun besluit? We zeggen het al, de gieken moeten uitgedrukt worden om het zeil in profiel te houden. De wien die helpt al net meer. En dan wordt het lang, ja. Maar wat wapper je met de hand, misschien krijg je daar wat meer wien. Deze scootjes kunnen de vak in elk geval nog wel vol zielen. Maar heel het gaat er net meer. Nee, en het is wel even mooi om te zien naar het woord zijn en snits. Want het lijkt het wel dat woord zijn een beetje hoger uitkomt dan de snits pans. Dat kennen we vanuit deze hoek kennen we het net zien. Maar wils de snitsers toch wel bekend staan om de hichten die ze altijd erin kennen. Lijkt het dat woord zijn ietsje hoger uitkomt dan de snitsers. Hier hebben we de woordseinders. En waar zitten de snitsers? Ja, hier. Woordseind had een betere vlaag en komt volle heger uit dan de snitserpan. En kan snits als ze draaien nou voor woordseindel. Dat zou betekenen dat Dirk Klaas van der Meulen zich net zomaar opfretten liet door de oude visser. Smekerpan komt oer bakboord te lezen als zo staat beginnen. Maar is de ruimte erom te draaien? Dat wordt dadelijk interessant. Wils het hier weer een spannende situatie wordt in de middenmoot. Waar boord om boord op die tonnen aan. En waar had dan het rug van waai en komt er als beste uit? Ja, hier zit het al een deun op elkaar. Akkerum, de Zuidwesthoeken, Langwar, Grauw en Leeuwert, alle hier op een riegen. En al die scootjes moeten dadelijk tegelijk om die tonnen. Langwar, die komt haast met de geek oer het achterdek van de Zuidwesthoeken. Maat een beetje opsturen. Maar die rent er gewoon nog in. Ja, maar just, de Zuidwesthoeken zetten draai al in. Dus in feite zitten ze gewoon net aan de goede kant, want ze komen er nou haast onder lezen. En wat wordt Leeuwert? Die maakt wikken. Die Ja. maakt wikken. Maar wieken ver voor, hij vaart voor de wien. Voor drachten. Maar wat een bijzondere manoeuvre van de Leeuwerters. De boei loopt op een hele hoop plak of maak het er een strafrondje van. En nou zeggen we ik, de Jereveen is prachtig om het ton heen, maar zullen we daaronder, of we de camera nog ietsje minder de boei kennen, dat ze weer boord om die tonnen kunnen komen en dat er weer datzelfde gat valt voor degene die erachter binnen. Leeuwert maakt het een strafrondje, lijkt het wel. We hebben geen vlaggen, jongen. Maar toch elke keer weer bijzondere ontwikkelingen in deze zielerij.
En het is Grauw die ervan profiteert. Van deze warrige manoeuvre bij de onderste ton. En met een broes voor de kop. Nou toch wel weer naar de bovenste ton taget. Grauw is ook de Zuidwesthoeker nou voorbij. En ik akkerem hier. Jongen, achter al die skippen eromheen. En laat nou heel leeg. Alles kent ertussen terug. Het enorm gat. Zak het helemaal aan. Zat nou nog op het ziende plak rond, maar ik drachten en de zwaan zullen gewoon straks bij de ton volle heger uitkomen dan het akkerme scootje. Ik zag die steeds meer zo doen, zo doen, zo. Lemmer nog correct voor Ljouwert. En die beide scootjes sluiten dan de regen. Wat doet Pieter Meter hier? De hele mannen. De Snekerpan. Wat zijn en Huzum. Die fjouwer onderwijs. Nee, de tweede bopperste tonnen. En dan kunnen we toch stellen dat de Snekerpan wat zijn van de maasschotten had. En als eerste maar een aantal skipslengten ertussen om de bovenste tonnen heen te gaan. En zielt Douwe Visser van Snits dan naar zijn tweede dijtitel ta. Hier bij Elahuizen. Voorlopig leidt hij Kreers op het eerste plak voor Waarsijn. En het verschil is groeit. Waarsijn nog altijd vol op het tweede plak. En ik die liekje het zelf in eigen hand te houden. Dat verdedigen van het tweede plakje. Ze moeten Douwe Visser na elke dag gaan letten. Maar ze willen natuurlijk voor Huzum blijven. En Huzum had dus hele goede zaken die, want die binnen het scootje van de hele mannen voorbij gingen. Johannes Meter is bijzonder op dreef daar aan de dagen. En die zielt hier naar het derde plak in het tussen staan. En in het klassement staan de Huzumers dan nog wel op een 8e plak. Maar met 18 punten staan ze nog heel dicht op een hele grote middenboord. En ze koot het straks al je prachtig in elkaar. Voor het klassement is dit een bijzonder mooie dag. Als Sil Akram daar wat over zou denken. Jennewaard, onderwijs naar de bovenste tonnen. Skarrelt ik wat naar voren en het gat daarachter is wat groter worden. En komt ik dan, Gerhard Pietersma, langzamerhand in dit kampioenschap op stoom. Je hebt net zo hut meer.
Maar hij krijgt genoeg speling om de tonnen te ronden. En nou, nee, onderen. En dan het roer dat was achter en de scoort nog aardig on. Ja, dat zijn wat zijn oorgestelde manoeuvres. Want dan moet je nog meer druk op het helm houdt, Jan. Achterin de Grauwsters en nog je verder onder de Lemsters. Alhoewel er natuurlijk nog wel een paar boten achter zitten. Maar de positie voor Grauw, hier ze waarschijnlijk Joert ik graag wat oors zou willen. De lemmer draait, maakt nog een klap omheen meidje. En Grauw kan de koers terugzetten. Het veen. Toch op een mooi zesde plakje. Al maakt ze hier ik wat extra meters hier. Ze hierden wel wat jij er oerstag kennen. Want we zullen waarschijnlijk straks al dat de scoorten al wat vierd worden. Maar hoe dichter je op die tonnen zitten, hoe moeilijker het is te bepalen wanneer je hoe stag in kennen. Voor de eerste scoorten toch nog aardig hoor. En het zal het beleid safety first wezen. Een tonnenrijdje op dit moment. Ja, dat word je helemaal net. Poeh. Hij scoort het dus even. Hè. Ja, wat mij er van zeggen, Joert. Het is apart zielwaar. Dat geldt voor iedereen. Maar voor eerst toch weer een netjes positie. Dat zesde plakje. Daar zit ze heel dit wat omheen. Vijfde, zesde, vierde soms. Eigenlijk past dit wel in hun schema van deze SKS. Zij toch wat keurig. Ja, absoluut. Als zij gewoon de hele competitie op eens bij de top zou zielen, dan is al hun doelstelling sowieso al helle. Maar mooi de wisselvallig gieten in de vloer, zo het ik haast samen. Dat is een podiumplakje budget te kennen. Ben je mij aan het bellen? Wel. Nog altijd vernemen we niet van de commissie van Gele wat er al onstalten binnen om een finish in het veld te lezen. Zullen we straks even een keer bij de startkotter schermatten. Ze hebben zelfs alle belang erbij om hier een mooie wedstrijd uitzielen te kennen voor al dat publiek wat hier toch elke keer weer op aankomt. Op de Eftergroen, het dorp Eerlehuizen. Wiels nou de kotter weer in. Beeld verschijnt. Ben je er al manoeuvres zichtbaar waar wij een opmaatje kennen dat de finish erin komt. Voor eerst nog geen actie. De snekerpan op nummer 1. Wat zijn er een eindje achter? Dit is de kop van het peloton Jere Joert op Eerlehuizen. En wiels de snitsers nou alweer om de boei gaan, is de helft van de vloot nog net eens om de boppenboei heen. De verschillen worden verschrikkelijk groot. En dat je weer hele grote gaten tussen alle scootjes in.
Dat betekent ook dat Snits in elk geval nog één kruisrak uit zielen mat. En een roemrak naar onderen. Ja, en wat zijn? Die blijven toch mooi in het spoor van de Snitsers. Prima dag voor Tijke Klaas van der Meulen met het Waardseinder scootje. Tweede positie bij Elehuizen. Huzum. Als strijd om de tonnen. De hele mannen. Het gotje Aarslein. En zij kiezen gelijk weer voor de onval. Zij hebben er nog net genoeg van. Wat zijn het en draait gelijk mooi Huzum mooi. Maar als je maar boppen het orenscootje bleven in dezelfde lijn. Dan profiteert net de ene van een hele mooie vlaag of minder vlaag als de oren. En lever je een prachtig spiegelgevecht. En achterin de Akkermus. Wraksel je om de boei heen. De Lemsters. Ik nog net Hyundai. Voor eerst op een ziende plak. Nee, dat moet nog even wachten. Want mijn transponders jouwen nog wat oorzoen. Ja, toch de Lemsters op een ziende plak. En hier weer op de Heftegroen, Elehuizen. Weer strak links. In beeld de feesttent en de huldiging van waar de plakfinansieel. Wordt dat Douwe Visser en wordt dat Wout zijn en de hele mannen. Dat is voor eerst de top 3. En dan zullen we dit toch inderdaad de onval van Huzum op Waardsijn. En Waardsijn draait gelijk weer met de Huzumers. En dan lijkt het toch wel, ja, en zelfs Waardsijn, we zullen weer. Waardsijn had het volle beter kregen dan de Snitsers. Ja, ik hier de top 3 wel goed, maar de posities verhoren je weer compleet. Douwe Visser. Ja. Het is prachtig om te zien tegen Klaas van der Meulen. Iedereen maar beweren, zwier scootje hudde wien. En met dit mooie Lietse Brieske, hij mengt zich er weer in. En lezen de Huzumers dan nou nog beter dan deze twee. Ze lezen wel wat verder achter, maar ze lezen wel heger in de maar. Ja, dit wordt weer een verrassende ontwikkeling. Ja, een buitengewoon interessante wedstrijd hier op Elehuizen. Met een hele soort wisselingen mogelijk binnen. En werd die vlaagjes de verzwargje. Dat je zomaar een paar plakken achteruit kennen, maar ook vooruit. De Snekerpan, Waardsijn en Huzum, die treien, die kunnen nog bepalen hoe het podium er je straks uitzocht. En Huzum leidt het heegst. Waardsijn, kan die koers houden boven dat snitserscootje? Of moet er nou toch een beetje vallen? Als de startscotter in beweging is, dat Soebert Schutte kennen dat zij een finishlijn, mag ik zeggen, creëren willen.
En hier is het gevocht om de ereprijzen. Huzum kiest voor een orenkoers. Die klapt erbij bij. Wat zijn maar nou toch een liesbietje rond te gaan aan de snekerpan. Maar Johannes Meter die kiest voor het avontuur. Giet de orenkant om. En waar weet, maar dit waar zou dat zomaar een gouden slagje willen kennen. En dan zit er toch nog een verschil in kracht en wienrichting. Want oors liet Douwe Visser hem nooit zo snel verschalken. Wils die eerste bopperste tonnen al aardig dichterbij komt. Dan gaan we haast voor de derde keer omheen. Hè? En hoe komt het dan met Huzum en Waardsijn? Want het liep toch weer dat Snits enigszins de Waardsijners weer wat afschudden ha, wils Waardsijn wel weer volle heger in de maarluid. Maar de Snitsers hier heel mooi heeg op kennen. En draaien nou Troddewien. En komen dan heel dicht weer bij Huzum. Hoe komt dit? Ja. Een opzitterke om de ton heen. En ze helium krijgt. Douwe Visser. Hij behoudt zijn eerste plak. Kwam even onder druk in dit kruisrak. Waardsijn ziet er bovenop. En ik in één Huzum. Maar hij weet ze voorlopig uit te schotjen. Maar hoe leidt het Huzumerskoetsje ten opzichte van Waardsijn? Kan Waardsijn dat tweede plakje horen? Ja, voor eerst Waardsijn. Nog voor Huzumdel, zoals het nou lijkt. Ze matten wel wat heeg ophouden, want ze komen dichtbij die Huzumers. Ja, ze draaien er keurig voor del. Maar wat een spannende ontwikkeling hier nog voor in de kop. En wat mij belangrijk, mooi de commissie nog wel even wachtje mooi de finish. Johannes Meter. Hij hier al zo'n netjes derde plakje te pakken. En nou hier weer. Op een derde positie. Maar toch mooi om te zien. De ongeval van Waardsijn en Huzum op Snits. En Snits moest Roddewien voor deze man. Maar in één slag scoorden ze ik weer wat aan. En toch werd waar draaien, misschien zelfs nog wel wat meer scheepslengten. Een neemt er vastsprong op deze man. Maar Douwe is nog net van zorg. Ze kroepen weer wat dichterbij. Wiels het hele mandje. Heel tijd toch er mooi bij zie het. Nou toch een beetje aanzakkend. Alhoewel zijn vierde plak behoorlijk stevig in de handen had. Meer zei dus niet om. Dan nog een keer omheen en dan ermee. Ja, dan laat ze dit naar beneden en dan maakt ze het net nog rustig. Gennewoord. Gerhard Pietersma nog altijd op het vijfde plak. Ja, helemaal tevreden zullen het wezen, maar aan de andere kant zit ik een paar concurrenten van hem, een aardig eind achter hem.
En dat smaakt het wel noffelijk. Akkerum, de Lemmer, 4 achterin, Joert. En wilst de hele mannen al drok voor de win naar anderen zielt, is het Lemsterskoetsje nog midden in het kruisrak. Die maakt eerst nog weer helemaal omheen om vervolgens weer aan te sluiten. Er zijn toch behoorlijke verschillen ontstaan in deze wedstrijd. De Zuidwesthoeken toch echt een beetje aanzakken in die slotfase. Maar nog altijd voor Akkerum. Pieter Meter. Ja, die moet eigenlijk Joert redden wat er te redden valt. Want die had eigenlijk alleen nog maar achteruit zield. Ja, al lijkt het nou dat ze iets meer op stoom komen. En weer een beetje aansluiting vinden bij de middenmoot. Want ze zitten echt heel nul achterin. En nou zielen ze alweer wat op de grauwste zo. Die ik net een geweldige wedstrijd zielen. De Snekerpan. Op kop. Mooi. Toch hier onderin nou weer wat meer win als ze krijgt. Alhoewel het hard net oer je. We zullen het op een wiemoen op de Eftergroen. Ja, die hele middengroep die wisselt continu van positie nog. Dat komt omdat die heel dicht bij elkaar zitten. En Wiels snitje alweer om het tonnen had, wordt het beeld nog groter. De eerste size bin nog maar om de bovenste ton heen. En de oren zo'n moeten dus al hier nog volgen. Of de zo'n zoveel scootjes hebben net. Er ben al wat meer bijkomst als ik nou tel. De oren 5 moeten er nog omheen komen. Nee, zo'n scootjes, ik zie het goed. En is Douwe Visser alweer bij de tweede boeironding. En weer wordt er wat onder de zeilen repareerd. En dan net mooi 3 en 0, maar mooi de rakbaan wat losser of strakker. Het is Gerard Pietersma net nooit zin. Grauw weer krijgt voor de Zuidwesthoeken. Voor eerst liggen de Grauwsters op het zonde plak. Staverse Scootje 8 en Lemmer 9. Maar dus voor nog Akkerum. En is het voorin spannend, maar hier achterin litten ze elkaar net los. En is er nog best wat mogelijk om de skeer te behinden. We zijn oorloren aan het zielen. En de top 3. Snitsinjen, Boord zijn 2, Huizen 3. En de hele mannen ondertussen ik al opnieuw weer in het kruisrak.
Akkerum, ken hem nog correct draaien, boppen. Het scootje van Drachten. Maar Drachten zit er natuurlijk deun jonken. Ja, dan is er toch een beeld dat we deze week alles wat vaker zien. Hè? Een favoriet achterin. En maak je mogelijkheid dat wij komen kennen. En dat zou toch gewoon Jan dat de nieuwe zeilformule en het onderlinge verschil steeds lietser worden is. Douwe Visser van de Snekerpan. Vrij voor. Onderwijs naar zijn tweede oorwinning deze week. Hij wil de beste op Terhinnen. Hier de dij der Nij op Langwar. Een stuk dreger. Maar uiteindelijk toch nog achtste. Maar het vleend heen en weer met de prestatiecurve van gewoon van de favorieten. En dit is toch Douwe zijn motto. Mooi zielen. Een mooie wedstrijd. En dan zul je vanzelf wel op wat voor plakje uitkomen. Dat is belangrijker dan altijd winnen. Maar hij combineert nou twee dingen. Mooi zielen en winnen. En zien we daar dan toch een reed vlagje wapperen? Ja, daar hing een reed vlagje in het wand. Bij het achterste scootje. Dat moet dan Langwaar wezen. Ja, Langwaar. Ik koe het vlagje net zien, maar doe hast beter regen als mij. Want het is Langwaar die als laatste om de tonne gaat. Douwe Visser, hij kan eens even rustig om hem heen zien. Waar leidt de wien? Waar leidt de concurrentie? Hij had de jas erbij uit in het t-shirtje achterop, zouden we hem kennen. Ja, hij had niks te vrezen hier. Hij leidt prima op koers. En met zijn ondervinding, met zijn bemanning, kan hij dit eerste plak binnenklauwen. En nou wie het even mooi om te zien, zeren we de correct Langwaar het beeld uitzien. En snits nou al weer bij de bopperste tonnen. En dan moet het Langwaardersgoedje nog 2 tonnen ronden voordat je op hetzelfde plakje is als snits. Safir lezen de scootjes momenteel uit elkaar. En dan zullen ze haast in het vaderwinserak zuiver nog les van elkaar krijgen kennen. Want als we even naar bakboord draaien en voor de netzielers naar links staan, daar komt de snitser pan aan. En die met de boeia die rechts van het Langwaardersgoedje leidt. Dus hier kruisen de wegen van Langwaar en Snits. Al zullen ze het elkaar net een dreigmaatje willen, want ze hebben hier in deze competitie niks meer met het maatje. En dan kan het toch net al te lang met dwarje zo'n je zeggen dat hier aan toch een finishprocedure van kracht wordt. Maar voorlopig gaan we daar nog niet over naam. Wat zijn? Striedend voor dat tweede plak, dat prachtige tweede plak voor Terke Klaas van der Meulen en zijn bemanning. Zij hebben haar joert van de beste kant zien litten. Hebben zelfs een schofje snits het behoorlijk dreig maken. En hier zullen we een boordje van de commissie van hele huizen. Daar zullen ook rode ballen in hangen. En die jaren bij de finishlijn.
Ze binnen dus dwaande wat uit te zetten. Jere, de middenmoot of haast achterhoede als je stellen kennen. Onvier toch grauw, maar daarachter de Zuidwesthoek. Het Lemster scootje ietsje heger. De Akkermers en daarachter Drachten. En dan moet er de Langwaarders nog komen. Soort publiek op de kant. Die toch van een mooie wedstrijd genieten ken je. En dan leidt het in de lijn der verwachtingen dat de commissie aanst kiezen zal voor een finish. In wien op. Onder in het zanglas een slagje omheeg. En dat zullen ze het liefst, denk ik, zo dicht mogelijk bij het publiek doen. Als service. Wat zijn en de snekerpan in hetzelfde rak, maar met een oren zeilvoering. De loerte kan erin bij de snekerpan. En dat hier zijn niets krijgt nog net wie wat zijn. Ik zie nog geen finishvlaggen hingen, maar die kan er heel vlot in, hè? Die kennen er, ja, voordat ze het laatste rak in, voordat ze in de baan zitten, waar ze finishen matten, mat hij erin. Want als je om de tonnen komt, moet je wel weten welke richting je uitzielen matten en wat voor tactiek je broeken matten. Maar we zien de kotter nog steeds varen. Dus voor eerst zielen de scootjes nog gewoon terug. Ja, en daar is de snekerpan al bij die tonnen. Dat denk ik dat die finishlijn er nog net in leidt. Helemaal in de vierde de snekerpannen om die onderste tonnen. Wiels Jere, Grauw en de Zuidwesthoeken nog drok dwaande binnen om de route te vervolgen. Oké. En nou liet je toch de kaarten voor de top 3 ietsje meer skodden. Snits neemt een riante voorsprong op Watsijn. En Watsijn leidt weer een mooi eindje voor. Een skipslengte voor, waar precies te wijzen op de Huzemers. Prachtige loften. Scootje mooi in de trim. De kiek haast in het midden van het schip. Om zo heeg mogelijk te zien. En ook heb ik eens mooie sjen. Hoe douwe visser. Hoe stag gaat. Mooie minimale roeruitslag. En dan rustig verplaatsen op het schip. Geen trillingen in de boord. En komt ze weer heeg uit en het schip verliest op deze manier haast geen snelheid. Ja, daar hebben we de finishvlaggen. Het weer te verwachten. Douwe Visser is onderwijs naar zijn tweede oerwinning van dit SKS Zielkampioenschap. Hij zal het klap komen heeg meidje. En zocht dat de voorsprong geruststellend is. Had mooi zield. Starig naar voren kroept. Is oerwoord zijn hinneran. Had nog even met hem duelleerd. Maar in het laatste rak is hij er toch een beetje bij wijran. Hij gaat er al bij staan. Want ik neem aan dat hij zo ongeveer in één keer terug die finish kan. Alweer die vlaggen er wat let in mijn betingst. Maar misschien hebben we dat beeld toch even mist. En daar is het finishschot voor de snekerpan.
Nee, de winst in terhinnen nou echt de winst in Eerlahuizen voor Douwe Visser van Snits. Ja, en hij had er toch even verstreden matten. Het wie je net even wat zijn in Helly en voorbij. Maar we zijn er nog net vanzelfs, want het wordt spannend, vooral voor het scootje van Wout zijn. Kunnen die het tweede plak vasthouden of net? Teke Klaas van der Meulen van Wout zijn had een prachtige wedstrijd hier bij terhinnen. En hij is nog altijd vrij op de tweede plak. En hier zit de blitzkip Grutwezen hier. En daar is het verlossende schot. Wout zijn pakt de tweede prijs hier op Eerlahuizen achter de Snekerpan. En wij jaren bij de winnende skipper oer zijn bevindingen. Wat zullen de mannen glimmen? Wout zijn. Prachtig tweede plak op Eerlahuizen. En daar. Ja jong, dat hoest net eerst te vregen, dat wist wel. Als er hier over de finish is, dan spring ik zo gauw mogelijk om boord. Douwe Visser van Snits van Hette Lokwenske met deze overwinning. Wat weet naar patte Wienjoet? Ja, je wint hopeloos op het verkeerde paard soms. En dan dacht dat ze goed doen en dan kwam er in één keer weer van de andere kant. En dan zoest we terug de wien, maar dan weet men wel een momentje en dan hoeft het weer niet. En het was heel erg, ja het was wel leuk, maar het was wel heel erg pijn in de hollenwerk, ja. Ja, dit weer concentreren. Ja, heel erg goed. En Channel zijn vlaag durft of dat het echt maar even een momentje is. Hè? Dat hij die keuze steeds maakt. Ja, dat ligt wel een hele dag in het werk geweest en dat heeft me aan bedurven. Ja, hey, je hebt hier even een loefduel met Pieter Meter van Akkerum. Dat wie in de eerste route. Ja. Toen kwam ze even als vierde om de tonnen en daarna pakte dat plak en dan wist ik niet meer bedriegen. Nou, die skiftende winstjes die maken het wel ingewikkeld. Hè? Gewoon, qua gang komen we wel mooi kampioen, in tegenstelling tot Juster. Maar ja, die winnen zou onwist, daar worden wij ook onwist van. Dus ja, dan heb ik wel eens verkeerde dingen van. Ja, wat me wel een beetje opvalt, dus er zielst wat hele wisselende uitslagen. Juster achterin en nou weer eerste. Ja. Maar het wat constanter worden. Ja, dat kom ik eens mooi en ik kan het ook meteen wat een constanter maatje. Als dan maar recept is, ik ben wat heen en werp heen. Ja. Maar deze 0,9 punten die heeft maar. Ja, daarom. Best genoeg. Dat jou de burger bij moet. Hè? Nou, je zelfvertrouwen groeit ervan. Misschien daar we nog ook wat constanter varen. Ja. We weten van Douwe Visser dat de tweede week altijd beter is dan de eerste week. Nou, dat belooft wat. Douwe Visser van Snits, hij wint het joh, op een vluizen bij Eerlahuizen. Een Grutske skipper wies mij zijn tweede oerwinning in deze cyclus van de SKS. Ja, Huizum die pakt heel kriers het derde plak. En ik daar ben ze vanzelfs blied. De hele mannen eindigt hier als vierde. En Jennewoord pakt nummer 5. En zitten er dan toch hier de verschillen tussen de nummer 1 en nummer 2 is 50 seconden. Dan precies een minuut tussen de Huizumers. Dan werd exact een minuut tussen de hele mannen. Dan ietsje dichter erop Jennewoord. En het vingers zal nou ik binnenkomen. Maar daarachter liet je de gotten toch wel steeds groter te worden. En we sjuggen een lege maar, liekt het. Maar er matten nog aardig wat scootjes over de streek komen. We wachten nou eerst op het vingerste scootje. Dat nou haast finishen kan.
Daar komen ze aan. En dat is toch een heel groot gat worden. Mooi en een woord. Heel raar uit, want ik beeld dat gewoon wat zeggen. En wat natuurlijk nieuwsgierig is, waar bleef de Lemmer? Waar bleef Akrum? Die zit helemaal in de achterijn. En dat zal Joert nogal wat verschoningen aan in het klassement. Voor hun mooi dat het net een tijdrit is. Zoals mooi het hut fietsen. Want dan wierden de punten nog volle meer op roem. De finish van het vensterscootje. 6e stekje. En dus beginnen die mooi terug met die reeks die ze opbouwen. Heel dit 4e, 5e, 6e plakje. En zij zullen een stabiel kampioenschap ontnota. Ja, want dit wie ik ontnouwt daar hun minste resultaat. Een 6e plakje. En dat is, ben zij de enigste die Sacreer zielt dat nou daar. Heb ik helemaal niet voor het radioverslag. Ja, hè? Dus iemand van de jongste skippers van de vloot die het stabielste zielt. Dat is toch een hele mooie prestatie. We surriëren. Grauw nog aankomen. Mooi de Lemmer achter hem gewoon. En binnen de grauwsters dan nog voor de Lemsters. Zoals het op dit punt liep het wel. Maar er moet nog een slagje omheen maken worden. Maar de hele top 3 hadden we die ontjuwd konen, die moeten alle nog finishen. Daar hebben we het scootje van de Lemmer. Onderwijs naar een verhard drege wedstrijd. En zij gaan nog achter de Grauwstersdel. Maar zij zitten deun op de finishlijn hier. Zij kennen nou mooi gong hoe de lijn hinnen. En de Grauwsters zitten nog in de draai. Waar stekt als eerste zijn opstekker hier hoe de lijn hinnen? Dat matte toch de Grauwsters wezen. En vlak daarachter de Lemmer. Maar de track and race zal het u vertellen. Want het is haast net te zien. Wacht je het even af. Wiels daar pas het scootje van Akkerman komt. Ja, het binnen de Grauwsters die mooi een opstekkerverschil voor de Lemsters komen binnen. En dan komen hier Akkerum, Pieter Meter, mooi zijn bemanning. Mooi tot nota, zien aantrek, wedstrijd. En dan kunnen we stellen dat dit laatste rak, de Zuidwesthoeken, hier de grote verliezer is. Want leiden ze bij de vorige boeironding nog op het 8e plak. Ze binnen nou nog een heel eind van de streek af. Wiels Jirre drachten met Jeroen Pietersma oer de finishlijn vaart. Ziende plak dus voor Drachten. En Auke de Groot, die zielt je dan ook zien aan een trekwedstrijd ontnota.
hier als meeste prestatie een zoon staan en gaat hier op het 11e plak aan. Hier dan het schot voor de Zuidwesthoek. Dan moeten er nog 2 scootjes komen. En dat is zo langzamerhand een vertrouwd beeld in dit kampioenschap. Ljouwert en Langwaar. Hier hebben we de Ljouwerters. En daar weer achter moet nog Jaap Zwaar gaan komen. Mooi Langwaar. En dan is er ondertussen toch al zo langzamerhand een gat van 11 minuten ontstaan tussen de nummer 1 en de nummer lijst. En dat rint nog wat op. En constateer ik inderdaad dat Starum nog 3 plakken verschieten had in deze laatste route. Werk zit erop voor de commissie Eerlehuizen wat betreft het wedstrijdziel. Straks nog de prijsuitreiking. Maar een prachtige baan. En een finish voor Langwaar. Ja, en alles over een uitslag en over klassementen straks waarom te vinden, buis op de site. Dan sluiten we het hier bij Eerlehuizen af voor wat betreft het wedstrijdgedeelte. Morgen is de zielerij op Starum wedstrijdzoon. En daar hopen we jou weer te begroeten.